Lang gewacht, stilgezwegen, Edward Molenaar, maar nou zit je toch in voormalig pand De Unie. Even een korte geschiedenis voordat we hier over deze prachtige zaak gaan praten. Wat is er allemaal gebeurd? Ja, wat is er niet gebeurd? Ik heb in 1 januari de sleutel gekregen en ik had eigenlijk de verwachting om in maart open te gaan. En de steding zat tegen, de bouwer zat tegen, dus alles zat eigenlijk een beetje tegen. Heb je nog een dal gehad onderweg dat je dacht, laat maar zitten? Nee, in principe niet. Nee. Het was wel lang wachten. Op een gegeven moment dan heb je er vrede mee en dan zien we het wel. Ja. En nu is eigenlijk het moment gekomen dat het gaat gebeuren. Nou, is die Unie was voorheen natuurlijk een naam die iedereen kende. Wat wordt dit voor zaak? Dit wordt een Grand Café. Lekker borrelen, eten, drinken. Geen feestcafé. Ja, het bijzondere aan de zaak is natuurlijk de serre. Hoe uniek is dat? Ik denk heel uniek in Schiedam. Ja. Er zijn weinig plekken denk ik met een serre. Wat kan die serre allemaal in de zomermaanden? Hij kan heel de voorkant kan open. Ja? En ik heb airco's, dus het is lekker cool op een gegeven moment. Lekker eten. Ja. Wat voor publiek ga je mikken, Edward? Ik weet het niet. Ik weet helemaal niet wat ik verwacht. Want het publiek kiest jou, hè? Ja. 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 Is het nou niet jammer dat je na zo'n mooie zomer dan eigenlijk nu pas open kan? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja. Maar ja, volgend jaar weer een zomer. Ja, en misschien zeker is het wel. Goed om nou mee te starten met alleen binnen en dat we helemaal klaar zijn voor de volgende zomer. En straks de brandersfeesten knallen natuurlijk. Ja. Dus heb je er zin in? Ja. Want je hebt nog 2 andere zaken. Ja. Het wordt wel steeds zwaarder, hè? Het wordt heel zwaar, ja. Ja, hoe ga je dat doen? Ja. Beetje hierheen en beetje daarheen? Een beetje heen en weer, ja. Maar ik neem aan dat hier vast personeel komt? Ja, in principe wel. En ik ga zelf hier in het begin veel staan. Ja. En mijn vriendin. Toch even een tipje van de sluier van de kaart. Wat kan men hier nuttigen? Alles. Ja. Een beetje het oude wessen allemaal. Van vroeger sperp, saté, maar ook een biefstukje, sliptongetjes, zalmfilet, alles. Nou moet je tegenwoordig als ondernemer veel doen om mensen te trekken, buiten een mooie locatie. Wat staat er allemaal op stapel? Ik weet het niet. Ik hoop dat er mensen komen en veel social media en dat soort dingen. Ja. En ja, ik denk als mensen voorbij rijden, dan ziet het er al heel mooi uit. Dus ik hoop dat ze allemaal een keer binnenkomen. Oké, ik wens jullie heel veel succes in deze zaak. Hartstikke bedankt, Jan. Dankjewel. Dankjewel.